hoor. Ja, dit is het best. Gert Hoen, wat is hier gebeurd? Wat er precies gebeurd is, weten we net. Er is brand ontstonden in de loods achterin. En die is eerst binnen in de loods beland, maar wie al snel uitslaand. Wat zit erin, in de leers? Voorste deel is werkplaats. Daar stiet een vrachtwagen in, er staat wat vet en olie in. De tweede helft van de loods wordt scheiden door een plastic wand, kunststofwand zeg maar. De tweede helft zit opslag in van goederen die, ja, hoe moet ik dat zeggen, dat is een producten die bij de biovergassing gebruikt worden. Is dat een probleem bij het blussen van de brand? Brandt het extra? Nee, is geen extra probleem. Ik ben niet in gevaarlijke stoffen, dus, maar het zit wel al hier opslaan in big bags en in vetten. Er loopt wel asbest op het dak. Ja, had dat een probleem? Asbest, ja, we gaan ervan uit dat het asbest is. En op zich jouw dat geen probleem. De wien is in die zin goed. Er worden 4-3 inwenningen komen onder de asbest te zitten. Dus op zich is dat geen probleem. Nou ging het heel hard tussen branden. De meesten zijn van de eerste melding. Er sloeg een vlam uit en binnen no time is alles in de hand. Heb je daar een verklaring voor? Is wie het heel brandbaar? Of? Ik denk dat het spul wat erin staat heel brandbaar is. En natuurlijk een manco van nu hier is dat we het zelf zien. We hebben een brandkraan, daar moeten we ons mee redden. Ja, dat is gewoon te krap. Er is hier een tekort aan water, een groot tekort aan water. Bij deze brand weer er echt een tekort aan water in het begin. Hoe kun je dat oplossen nou? We zijn er ook bezig met groot watertransport uit te lezen. Maar het moet van 4 komen. Kost een hoop tijd in de opbouw. Maar zodra we dat dadelijk hebben, dan is ik brandmeester. Nog meest verwonden rekken? Net dat ik weet. Enig idee van wat een oorzaak wezen kan? Geen enkel idee. Nee.